Verder hebben we natuurlijk heel veel items die we aankaarten vandaag. En wat ik zelf heel mooi vind, is de inzet van Jack Keizer, de voorzitter. Want hij zet zich niet alleen voor de stichting in, maar daarnaast is hij ook na de dood van zijn zoon Pascal, die helaas in 2007 natuurlijk ook is vermoord, is hij zich heel erg gaan inzetten tegen de drugs, zeg maar, hè? De strijd om drugs tegen te gaan. En dat doet hij door voorlichting te geven op scholen. En daar hebben we dus ook een filmpje over gemaakt, want Emmerich en Lopez, dat zijn muzikanten, die gaan zo voor jullie optreden. Ik zou willen vragen, willen jullie alvast plaatsnemen? Zij hebben namelijk een nummer geschreven, Marco Emmerich heeft een nummer geschreven voor Jack Keizer. Over Pascal en het verhaal daarin duidelijk gemaakt over wat gebeurd is en wat Jack daarna is gaan doen. Het is opeens zo stil zonder jou. Nooit meer die mooie ogen, nooit meer die lach. Pascal Keizer, 16-jarige jongen uit Hoogkarspel, werd op Koninginnedag 2007 slachtoffer van een afrekening in een drugscircuit. Zijn vader, Jack Keizer, is sindsdien de strijd aangegaan tegen de drugs. Hij wil anderen waarschuwen, maar het is ook zijn manier om het verlies te verwerken. Dit is Pascal. Dit is Remy. Zo was het. En zo is het. Dat weet je. Is nu? Zeg je. En dat doet drugs ook. Denk daar heel goed over na. Ik weet heel goed dat ik vorig jaar Jack had ingezaakt van een aantal drugsvoorlichtingen voor jongeren. Juist om ze van allerlei dingen te behoeden. En toen was ik zelf erg onder de indruk van zijn verhaal. Van jullie verhaal dus ook. En hij zag dat ik onder de indruk was en hij wist dat ik liedjeschrijver was bij Emmerich en Lopez. En hij vroeg van ik durf bijna niet te vragen, zou jij een liedje willen schrijven over wat ik heb meegemaakt voor deze dag? En tuurlijk zei ik ja. En het is ooit weer morgen geworden. Ooit weer morgen. Ik kijk naar de foto van toen je net geboren was. En ik voel weer de vreugde. Begon alles nog maar pas. Ik hield je in mijn armen, liefdevol intens geluk om jou naar morgen te brengen. Ons geluk kon niet meer stuk. Nu weet ik wel beter, woorden schieten me tekort. Ik hou je foto stevig vast, hoop dat het ooit weer morgen wordt. Ook dat het ooit weer morgen wordt. Al mijn gedachten gaan terug in de tijd. Nooit meer kan ik vergeten, die beelden raak ik nooit meer kwijt. Dan vraag ik me telkens af, hoe zou het zijn? Hoop dat het ooit weer morgen wordt. Hoop dat het ooit weer morgen wordt. Hoop dat het ooit weer morgen wordt.
meer horen.